Voor Maasloos, daar kijken we naar Donnie Becker. We hebben Renzo Gerrits, Daniel Vreven, Bjorn de Bond, Kasper Gerritsen, Milan de Haas, Joost Stokkemans en Winten van Boeg. Hij is een sterke partij gestart aan de binnenkant van Winter van Bodegraven, maar dan moet je af gaan rekenen met de man van ASD Bikes. Daar zo aan de buitenkant, Joost Stokkemans. Stokkemans en van Bodegraven en gaan elkaar gewagen, maar vooruit ook niet Willem de Haas in deze strijd. Zit momenteel op plaats nummer 3. Alle van de zoet in het eten gaan gooien van de man die aan de leiding gaat. Of die man die op de tweede plek zit. Winter van Bodegraven, 1 foutje is desastreus. Gaat hij nog wel aan de leiding? Maar voelt de adem van Stokkemans in de nek, van de Haas in zijn nek. Van bijvoorbeeld Vreven die ook in deze finale rondrijdt op plaats nummer 4. Oeh, aanvalletje aan de achterkant daar zo voor op de bank die van Maden uitkomt voor Bjorn.